Wat een souplesse, Ilse. Potverdorie, nou maar ik nog. Ik laat je Ilse wel even zien. Samen het. Deze is heel groot. Hier, ik Die ene is heel licht, maar die ik weet niet dat hij het nog doet. Ben je? Ian. Nummer 1. Ja, alleen maar die zwemt dan misschien allemaal weg voorbij, hè? Nummer 2. Nummer Goedemorgen, een nieuwe dag. Een nieuwe vlag. Mike, dat lekker. Mike, maar toen zei je het eigenlijk. Het inhoud wat betreft, we zijn onderwijs naar een personeelsuitje-achtige activiteit. En dan mocht ik mij maar ik zei, Ilse, los Mike, toen ik al net verteld, wil letten bij Ilse hebben. Nee, dat moet net niet af zijn. Maar we gaan super naar je vinden we de wel bij Doekeloek. Nou ja, we zijn helemaal in sporten nu. Door we krijgen ben we heel sportief. En hoop je dat we net weer Ilse, dat we dat inkoekelen. Nee, dat is wel sneu. Dat is ook wel sneu. Maar we gaan droge kleren. We gaan droge kleren. Maar ergens geven we er wel vanuit. Ja, dat is wel raar. Maar die droge kleren, hè? Mij. Nee, dat is beter. Misschien een keer met dan ik voor het heel goed. Nou, we should wel. Ja. Het is nu nog wat... ja, het is echt betiert natuurlijk. Het is het zien van zo'n Mars. En nou, het is nu nog een beetje bewolkt en een beetje diesig. Maar het heet ik dauwsuppen, dus dan moet die dauwer ook weg. Ja. Ja. Nou, dat ging wel. Een beetje heel wijs of een beetje leger. En dan die altijd bovenop. Ik al best zittend om te en altijd zo. Als wat meer kracht. Het kleeft heel goed. Oh, daar gaan we, daar gaan we. Nou, doe het gewoon weer. Wat een souplesse, Ilse. Potverdorie, nou maar ik nog. Nou, we zijn op een paard, of tenminste, we verzamelen ons wat op het wetter. Het is heerlijk waar. Ik ben een peer in de kano. En ik had al even stien, dat voelt me niks hoor. Dus van mij maakt dit wel leuk mannen. Van tevoren koffie in, maar wie op een midden. Dus we zijn er. Ik heb eindelijk een bakje van. Het is echt super leuk. Het is helemaal net sfeer. Daar ben ik nog een beetje bang voor. Maar mijn rugterière natuurlijk. Maar geen centje pijn. Dus hartstikke leuk. En het zinnen komt erbij. Dus dan kan het vestje aan ik nog wel uit. En Ilse, hoe bevalt het die? Ja, goed. Ja, leuk toch? Dat is leuk. Ja. We moeten al een koffie, hè? Ja, ik zei kijk weer toch van de farmkoffie. Hier natuurlijk nog niks van, hè? Nee, dus... maar nou even zetten. maar nou hier een doel, hè? Ja, nou hier een doel. Dan moesten we hier wel heen, want dan kregen we koffie. Dus tja, koffie met geluk zet. Lekker. Laken smeurt, Ilse. Hoe zegt dat nou aan? Nou, ik wil graag even chillen hoe ik dit doe, maar eigenlijk haast 2 handen nodig. Dus nou lijkt het heel onhandig. Ik laat je Ilse wel even zien. Samen het. Maar ik zei correct zien, Ilse. Ik zei van ongeveer een jellylien zijn we? Ja. Een jellylien? Ja, liet jellylien wie ik je mijn vakken ontreed. En nou ben ik hier ontzettend. Dus dat is wel grappig. Ja, en toen zei ik ook van, hé, dan ben je nog zat dicht bij huis en dan kun je van alles leuks doen. Nou, dit is ik. Dus dat is wel heel erg grappig. En ik moet zeggen, je was minder wurg van. En je kan geen dubbeltjes mij verzinnen. Of tenminste, ik ga nog geen dubbeltjes verzinnen, gelukkig. Mijn vak had ik aardig wat dubbeltjes toen verzinnen op de ijs. Maar, en het is minder sfeer carnaval, ja. Dit is eigenlijk helemaal niet zo sfeer. Dit is echt superleuk. Hashtag het goede leven. Het goede leven. We gaan even chillings. Echt super lekker. Voetjes lekker in de wetter. Het is supergoed. Het is supergoed. Het is superleuk. Zo, ik ben weer thuis. Jelke is bij zaken in het theatertuin, dus daar ga ik even zitten. Iedereen uit de bed, dus
ik ga naar de theatertum. Ah, ze ben lekker boeten. Hey, Zaken. Oh, wat leuk. Ben je een visje? Oeh. Wat uit erin? Ga maar wat van. Oh. Wat zit erin, Famke? Het is zo naar de bregen. Visies? Nou, naar de brei. Nee, we gaan naar de bregen. We gaan even naar de Het hemwater. Oh. Wat een mooie. naar de liedje bregen. Oh, nou ren ik bij je bij. Voor mij mijn plumsje hoe we dat doen. Leuk. Deze is nu ook grut. Die is grut. Die ene is heel licht, maar die weet net dat die het nog doet. Wat is grut, Zaken? Nou, spits er maar gauw weer in. Ja. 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 Oh ja, joepie. Waar is het heen? Kom joh. Waar is het heen? Joehoe. Denk erom, ben je. Dank je wat, Jim. Tante rent haast Jim een beer, man. Ik zit zo naar die te zien. Geitjes. Wat zei een geitje? Wat zei die? Oh, bij het brechtje, dat is leuk. Wat hebben we hier bedaan, jongens? Waar gaan wij hier voor? Gaan we weer hiervan? We draaien voor het. Een beetje visvoer erbij. We draaien voor. Nou, Rijn is wel goed, dan komen ze omheen, denk ik. Kijk eens van wat voor drupjes ben dit. Nul. Nul? Niks. Ik Niks, heb smaakt het maar. visje. Ik denk net dat je wat zit. Dus ziet je even kwijt. Oh. En is in het, daar werd het visvoer in. ja, zie dat. Oh ja. Dat ik er gewoon te komen gaan. Nou, dan zie ik je het danken. Hè. Heel vies voor te smieten. Gaat hij erin? Gaat hij erin? Gaat hij erin? Hij. Tel me tot zien, haal je hem dan omheen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ah. Het is zo'n malje bij voort. Ja, ze wil denken, hier is hard met zien. Dan maken we hier nodig weer wij. Dan gaan ze naar links, dan gaan ze naar rechts. Ja, hè? Ze zullen Dan zie je dingen het natuurlijk. rechts en dan zitten ze wat links. Hele toekenvisking hebben we hier. Springen? Hi, Famke. Wat is groot? Nee. Zwaaien. Hallo. Tada. Oh, schat. Ja, nee, dat is Mem net. Ze shippie voorbij. Hi, leven. Best Mem. Mem. Pak ze. Pak ze. Je broert Jan best. Nog niks? 4, 6, 7, 8, 9, 10! Ja? Nee, niks. Ah, jongens. Je weet gewoon dat Mem er is. Ja. Hier is hier mijn kamer en dan komen we net zwemmen. Ze wil net op elkaar. Oh, ik moet voortgeven, zaak. Even een beetje daar staan, want anders komen ze net. Oké. Is dat goed? Dan moet je echt daar zitten. Nou, ik ben een beetje weer. Ik ga weer te poepert. Ik wil naar staan. De nijst staan. De nijst. Wie de punt bij mij? Meer. Het is streng, Saar. Zo? Met mij nog meer. Ja? Nee, niks. Dikke beurt. Het gebeurt met de pret. Nou, hier is al een prutje, Saar. Hoeveel haast? Hast alleen telt? Nee, eerst moet de rest van te Oh, ze zwemmen ze het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 stukjes. 14, denk ik. Wat denk je? Oké, zo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haakje? 1. Nummer 1. Ja, alleen maar die zwemt dan misschien aan wel even bij, hè? Nummer 2. Oh, Nummer oh smies ze erin in je vrienden. Dan wees toevallig bij... Oh, nee? Maar nee, moet je hebben hun vieren. Oh, komen die bij ons in een fever? Wat leuk! Ik kan heel veel tegelijk pakken. Zo. Eentje, maar eerst even Even in een groepje en wezen. dan even dit voorronde-kant. Even in een groepje met z'n wijzen. Zitten dan en even bij de kant. Is je daar? Oh, leuk zaken. Mooi. Nou, eet op. Oh, hier ben ik nog hartstikke moeilijk. Zullen we even een stukje pakken? Ja? En dan zijn de mol dan. Kijk als een jaring. Dat waren jongens. Daar maar in. Nou jongens, ik ga hem mijn naam op het
subboert in Van Oosterwal. We hebben de subwest met het team. En Ilse Wekker, maar die is echt super gezellig. En nou ja, nou ben ik thuis. Dan ga ik even met Jelke en Zaken proberen die visjes te vangen. Helaas ben ik net van goede invloed, want zolang dat ik er ben, had ze niks. Maar ze gingen gelukkig al een paar van. Die visjes zullen naar Chibbe zien vieren. Hey, ik zou zeggen, vond je dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net het chill te downloaden van die tablet als telefoon. Hey, on to naar je chitsvlog! Hey hoi! Want mijn flitsvlog. Flitstjag! Oké. Mijn chitsvlog. Hey hoi! Hey hoi!